Present middenkingerzetting. Een weekend, een hagel, en de super, zie niks. Therapie, nog een cheerback, steek je handen op. En routewissel. Routewissel. En iedereen heeft de routewissel. Routewissel. Oh, heerlijk. Routewissel. Een routewissel. Iedereen geeft een routewissel. Tot ziens. En niet Sorry dat ik overzien. Ik heb gezegd dat er middenkingerzitting zit. En nu kunnen een elke basisschool, een aantal basisscholen maken met een idool zeggen. Dat zit een video. Dus 3 nummers achterin werden door een bepaalde school gedaan. Dit is nu een aantal kinderen die hebben daar goed punt. Ja, die gaan nu zingen dan met een idool. En dit is misschien wel het bekendste liedje van Fabrizio. Maar nu mag Sue aan de beurt om in de dans te gaan. Als de hier vindt de bal. Chauffeur, Routewissel zoeken door. chauffeur, Stop. Achter Milan. Kom in. Sprint in de loop. Hop, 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 hop. In de Mini, de Bugatti, de Ferrari. In de truck, in de Mini, de Bugatti. Het is ook de eerste keer op ons In de midden. truck, jongens slaan weer. Dus iedereen kijkt echt hier naartoe komen. Ik zing een zwaar weer. Jongens slaan weer. En Julie. Kies een goed applaus. Dat is wel fantastisch. Molto bello. Molto bello.